Oké, ik ga je die vraag toch stellen, omdat ik zelf die vraag natuurlijk ook al heel lang wil stellen. Nou, Ik kan het niet meer stellen aan de persoon die het heeft gezongen. Maar jij was in de buurt, dus ik kan het vragen. Faluma, wat gebeurde er? Hoe ging dat eraan toe? Faluma. En ik bedoel natuurlijk, hoe kwam het terecht bij Nee, dus in principe, Square One? wij Square One. Bij, hoe heet ze? De voorzangeres, Alison die Hines. Alison Hines, ja. Zou ik niet weten hoor. Ik ga je één ding zeggen. Het is goed dat je de vraag stelt hoor. En dan kan ik het via jouw microfoon of via deze microfoon aan iedereen vertellen. Sommige mensen zeggen, ik heb mensen eens horen zeggen, ay, Carlos Seer Paluma. Zo gemeen ben ik niet hoor. Ik ga je zeggen wat er is gebeurd. Vroeger gingen we naar de studio. Als muzikant, artiesten, we gingen naar de studio. En op een gegeven moment, het eindresultaat, kregen we op een dat. Ja, Ja toch? ja, ja. En moesten we iemand in het buitenland zoeken om het te verkopen. Om die CD's uit te brengen. Oké. En bij deze was het is niet via mij gegaan, want ISAC had een managementteam. Oké. Bestaan uit meneer Glenn Rijken, Arnold Rooser, Nieuw-Weiland. Toch? En toen was ik de leider van ISAC. Ik was de leider van ISAC, maar wanneer we op niveau moesten praten en handelen, onderhandelen, was meneer Rijken daar en meneer Rooser daar. Dus ik weet niet wat er met Faluma is gebeurd. Ik heb van mensen gehoord, of ik moest van mensen vernemen dat Faluma verkocht is aan Alison Hines. Maar ik was niet ervan op de hoogte hoor. Dus toen Alison Hines Faluma moest inzingen in Barbados, werd ik wel naar Barbados gehaald om er in de studio te begeleiden. Oh, Ja, ik ben naar daar gegaan, naar Barbados. Ik denk, 2 weken daar gebleven. In Yellowbirds Hotel. Ik ben samen met Sisa Achi naar daar gegaan. En ik weet, lief die man nog, Orlando Carmatali. ja. Oké, samen met Orlando Carmatali en Sisa Achi ben ik naar Barbados gegaan. En ik heb Alison Hines daarbij gestaan in de studio. Want haar timing was niet goed. Ja, Die ja. gasten zingen anders, Ja, snap ja, je toch? klopt, ja. Dus moest ik er daar begeleiden. Oké, maar je zegt wel iets belangrijks, Carlos. En dat is dat Sisa Achi erbij was toen het nummer werd ingezongen. Ja. Want het idee bestaat nu dat Alison het nummer heeft genomen. Ze is naar Suriname gekomen, ze hoorde het nummer en besloot het op te nemen. Maar zo Nee. is het er dus niet aan toe Nee, gegaan. het is niet zo gegaan. Wauw, oké. Het is niet zo gegaan. Ik zeg je, en iedereen mag het weten. Ik was niet daar. Maar Er is betaald voor het nummer. er is betaald Oké. voor Faluma. Oké. Wie heeft ontvangen, Dat weet is ik niet. Ik ja. was ook niet daar. Weet je hoe ik erachter ben gekomen? Er zou een vliegtuigmaatschappij van Suriname, de route Suriname, ik denk Curaçao of somewhere. En iemand, volgens mij, ik weet niet als het Toei was, maar ze hebben me gebeld. En de persoon had mij gevraagd om de rechten van Faluma, omdat allemaal poten in een plane tijdens de maar snap je toch? Toen heeft die man gevraagd, heeft hij aan mij gevraagd, hey, hoeveel wil je? Want ik heb gehoord dat het van jou is. Maar ik had zoiets van, ik ga geen dingen zomaar doen. Toen heb ik meneer Rijken gebeld, heb ik hem gevraagd. Toen heeft hij gezegd, maar ik Carlos, nog een brommie vinger, laat die personen contact maken met Artie. Dus ik denk dat Artie erover gaat. Artie. Maar wij niet. Ik heb niets van niemand ontvangen. En wie heeft het nummer geschreven?
Achie zelf. Aan de Achie zelf. Sisa Oké. Achie zelf. Dus Sisa Achie heeft het nummer geschreven en ze was erbij toen het werd opgenomen. Ja, in Barbados. Ik denk dat ze ook een vergoeding ervoor heeft gekregen. Ja. Hoor. Maar weet je, dit is mijn kies de money, dus meneer taxa de Ja, kiesie, begrijp je? ja, Maar ja, ik zeg het, er is onderhandeld. Ja. Hoeveel er voor Faluma is betaald, weet ik niet. Het enige is dat ik leider van ICC was toen der tijd, maar men heeft me niet erbij Bij betrokken. Helder. Nou, ik denk dat dit erg belangrijk is Want om, het- ja. om het Ik te vind het, zeggen. ook, ik vind het ook fijn dat ik het Ja. vandaag ook hier mag Ja. zeggen. Ja, oké. Want het is de bekendste hit, het is de grootste hit gewoon. Ze zingt Tot nu het toe, nog hè? steeds, ja. En, tot En nu het toe. publiek gaat helemaal wild. Vooral wanneer in ze- Engeland, hè? Ja, ja. Brazilië zelfs. Ik Ja. heb zelfs een filmpje van Brazilië gezien waar Oké. het publiek helemaal los gaat op Faluma. Dus, ja, oké. Nou, dat is helder. Hoeveel jaar heb je gezeten in ICC? 13 jaar. Oh, dat is lang. Niet zo lang als in Nax. Ja, nee, ik bedoelde misschien meer... je hebt de Kawina wel mooi gekregen in die 13 jaren. Om hem te zingen. Ja, man. Ja. Ja, Ja. man. En waar heb je... Je hebt internationale tours gemaakt met ICC. Met ICC, met Nax Kasekoloko. En waar zijn jullie geweest? Ik ben nog bij ICC hoor. Bij ICC? Ja, ik ben nog in je periode van ICC Oké, nu. ik dacht dat je al was No, overgeschakeld. mina goete, Oké, mina kanak. ICC, met ICC heb ik in Nederland opgetreden. Nederland, België, Amerika. Wat nog meer? Frans-Guyana heel vaak. Oké. En wat is je mooiste nummer wat je hebt gezongen met ICC? Mooiste nummer met ICC. Wow. Oh, is een moeilijke vraag. Is een moeilijke vraag. Alle nummers zijn mooi, no? Oh. Ik heb daar een favoriete nummer. Oké, wat is je favoriete? Mima Wani Gweli Bimi. Ken je het? Als je begint te zingen waarschijnlijk. Mima Wani Gweli Bimi. Mima Wani Lusu Mi Baya. Mabusaide. Ana mamoro nangalibi fumi. Che ubegi begi mi magimi. Taige miaga chenchi mi libi. Mabusaide. Ana mamoro nangalibi fumi. Mianga de mati be wakati yari. Na ini de yari ube nyama dopu. Mana trade mitak mina mamoro. Mitaki mi ama pusre mina ma misrefi. Mi wani chenchi mi libino. Je kent dat niet? Ik kan het dan zien voor ook wel. Maar dat klinkt ook als een eigen stukje eigen ervaring. Oké. Want je zingt, ik luister eerder naar de tekst natuurlijk, wat je zingt. Ah, oké. Yes. Ai.